Jan moest 14 dagen doorbrengen water en brood. Hij kwam er nogal genadig af. Waarvan is vooraan wie een boef? In 121 verhaal had oud-politieman Han Hietkamp verschillende zaken onderzocht. Hij schreeuwt het al een keer op in de kerfstokjes van onze voorvaderen. Vorig jaar is de hele collectie doneren onder de Blokhuispoort. Dus ik zie het net de schengen en denk, verdik me, dit is toch iets wonderbaarlijks. Als je nagaat dat het verhaal van de Blokhuispoort al begint in 1500, nadat er heel wat gebeurd is daar. En we krijgen nu een compleet dossier van misdrijven uit zontje 20, zontje 40, zontje 50. Dat je verdraait, ja, er is gewoon weer een hele puzzelstukje in uw historieverhaal kwam. En dat kunnen wij dus weer broeken. Hietkamp wie oud-rechercheur en had na zijn werkzame periode een verschaat onderzoeken dien. Een soort verhaal komen uit Achterkarspelen, Tjerkstradiel en Kalmerland. Dit soort donaties hebben voor de Blokhuispoort een soort weerde. De fatale messteken in Suameer het er op papier zet. Nou, achteraf konden wij daar Paulusman vastkoppelen. Waar wij een glasplaat van hebben. Dus wat hij skreun heeft, kunnen we dus aan gevangene glas plakken. Dus dat bent natuurlijk ook verzettende mooie koppelingen. Hè? Want dan krijg je een beeld van die mankist erbij krijgen. En ik zei, vandaar ga je dus even een ziekje uit ik mezelf vinden kan. Nou, shit de ridder. De verhaal binnen tieren verschillend, maar das had Beers tiens de monnikenklus. Alle papieren inscannen, digitaliseren en controleren al wel opvallende zaken constateren. Er spelen wel, vooral uit Achterkarspelen en Tjerkstradiel, dat zijn toch wel sommigen die als crimineel bij elkaar koppelen kunnen. Denk je, dat is dan, die namen komen steeds weer om in die verhalen. Dus dan merk je wel, oké, die tijd was natuurlijk armoede troef zelf. Je moest iets doen om jezelf, voor je eigen levensstijl. En als je daarna lezen van wat ze dienen, dan denk je van ja, het is ook wel een logische kwestie voor zelf dat iedereen daar een beetje aan vast ziet.